Goeiedag. Beide weekenddagen stonden in het teken van veel wolkenvelden en zagen we dit soort grijze luchten voorbij komen. Het enige voordeel daarbij was dat er niet al te veel wind stond, want anders had het een stuk killer aangevoeld buiten. Nou, dit soort plaatjes zijn met het ingaan van de nieuwe week al direct verleden tijd geworden, want tijdens de nacht naar maandag krijgen we vanuit het zuiden al met opklaringen te maken. Staat weinig wind en dat betekent ook dat we direct aan het begin van die nieuwe week al rekening moeten houden met de vorming van wat mistbanken. Ik heb hier een animatie meegenomen van het Nederlandse Harmonie weermodel. Let trouwens niet op het Markermeer, die is hier ingepolderd. Dat is in de realiteit natuurlijk niet zo. Dat is een foutje van het weermodel. Nou, dan even terug naar die opklaringen. Vanuit het zuiden komen die opzetten. We zien hier boven België al wat mist tot ontwikkeling komen. En dat gebeurt in de nacht, vooral in de zuidelijke helft van het land. In het noorden zijn nog wat wolkenvelden aanwezig. En daar is de kans op mist toch wat kleiner. Maandagmiddag rond lunchtijd dan zijn de meeste mistbanken al verdwenen. En breiden die opklaringen zich steeds verder uit naar het noorden. En wordt het weerbeeld dus ook een stuk zonniger. Nou, dit is even ingezoomd op Nederland met speciaal wat aandacht voor de mist. Maar hoe ziet het grootschalige patroon er dan uit? Dan pak ik even de weerkaart voor het Europees continent erbij. En dan valt op dat maandag aan het begin van die nieuwe week we met een omvangrijk hoge drukgebied te maken hebben. De kern ligt net ten oosten van ons land en de stroming is daardoor bij ons afkomstig uit het zuiden. En daarmee wordt wat zachte en vooral ook droge lucht aangevoerd. En dat verklaart dan ook gelijk die opklaringen. Nou, de lage drukgebieden die zitten ook nog wel op de weerkaart, maar die zitten wat meer naar het westen. En die hebben eigenlijk twee keuzes. Gaan ze langs de noordelijke route richting Scandinavië of buigen ze af naar het zuiden en komen ze in het Middellandse zeegebied terecht? Dat hoge drukgebied dat houdt stand. Vooral tijdens de eerste helft van de week cirkelt hier een beetje rond boven het centrale deel van Europa. En pas later in de week, vanaf donderdag, dan gaat er geleidelijk wel een verandering komen. Boven de Britse eilanden verschijnt dan een klein lage drukgebiedje in de weerkaarten. En daarbij zit wat meer bewolking en wat meer neerslag. Dus vooral aan het einde van de week komt dat stabiele, droge en zonnige weer wat meer onder druk te staan. Dat hoge drukgebied is ook heel duidelijk terug te herkennen in de temperatuurpluim. We hebben aan het begin van de week namelijk te maken met een sterke dagelijkse gang. Betekent dat het verschil tussen de maximum en de minimumtemperatuur behoorlijk groot is. In de nachten kan het regionaal tot een graadje vorst komen. Maar als overdag dan de zon erbij komt, dan warmt het in rap tempo op naar 10 tot lokaal zelfs 12 graden. Dus heb je heel erg sterk die yo-yo-beweging in de pluim. Maar vanaf donderdag dan komt er dus meer bewolking opzetten. En dan zien we dat de maximumtemperatuur op een vergelijkbaar niveau blijft uitkomen, maar dat de minimumtemperatuur wat hoger gaat uitvallen. Die bewolking zorgt ervoor dat het 's nachts niet meer zo sterk kan afkoelen. Er zijn in de pluim nog een aantal members, een aantal leden van die pluim die het wat kouder laten, maar die zijn vooralsnog wel in de minderheid. Nou, we zagen dat lage drukgebiedje boven de Britse eilanden op donderdag verschijnen en dat vertaalt zich terug in de pluim met een stijgende neerslagkans vanaf donderdag. Maar het is wel een relatief korte periode. Want als we dan naar de periode kijken in die week daarna, dan neemt het neerslagsignaal alweer behoorlijk af. En dan lijkt er vanuit het westen weer een nieuw hoge drukgebied aan te komen. Dus dat bewolkte en wisselvallige weer is misschien ook maar voor een kort tijdsbestek. Nou, dan nog even naar de weerkaartjes voor Nederland. Hoe ziet dat er in de symbolen uit? Op dinsdag hebben we nog zo'n hele rustige dag. Een zwakke wind uit zuidelijke richting. Flink wat zonneschijn in de ochtend. Misschien wel wat mistbanken. Maximum temperatuur 10 tot in het zuiden zelfs 13 graden. Ook woensdag nog zo'n mooie dag. Wel iets meer wind en die gaat geleidelijk al wat draaien naar het zuidwesten. En op donderdag komt dan die neerslag daaraan en krijgen we meer wind uit een westelijke richting. Nou, de samenvatting voor deze week is dus eerst een beetje stabiel en lenteachtig weer, maar vanaf donderdag meer bewolking en ook een grotere kans op neerslag.